partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij Limburg Vandaag. Het is vrijdag, dus het weekend staat voor de deur. En als je denkt, goh, ik wil wel gaan ondernemen, maar ik weet nog niet wat. En die reden heb ik 4 tips op een rieke gezet voor u. Want zondag is het weer tijd voor een van de jaarlijkse jaarmarkten van Limburg. De Bokkenmarkt in Valkenberg. Vindt zich in zijn geheel plaats in het centrum van Valkenberg. En als je houdt van heerlijke muziek, dan moet je naar het Walramplein. Deze markt is van 10 tot 6 en de entree is gratis. Zit je nieuwsgierig wie er vroeger op de Borderino aan toe ging, of wilt je gewoon lekker jeugdherinneringen ophalen, dan kent je zondag naar de oude ambachten in het Boerderijmuseum in Schummert. Er zijn vanaf 10 tot 4 verschillende demonstraties wat ik weer helemaal terugbreng in de tijd van vroeger. En zit je nieuwsgierig wie het indianenleven eruit ziet of wie dat aanvult, dan kent je dit weekend terecht bij het Blote Voetenpark in Brunsum. Iedereen is welkom van de leeftijd 3 tot met 100 jaar, dus dat is bijna iedereen. Dit is een vol programma van 12:30 tot 5. En er wordt gevraagd om een effe t-shirt mee te nemen, want dat wordt bewerkt. En een tip, door de oude kleier aan. Dat allemaal in Brunsum het weekend. En heb je een dirndltoes of een lederhoze, trek het aan en ga naar Sittard. Want daar gaat vandaag de Sittardse Oktoberfesten van start. Dit is niet alleen een muziekspektakel van internationale en nationale topartiesten, maar het is ook een kermis, een oktoberfeestparade die trekt door Sittard. Vuurwerk, noem het maar op. Dus het wordt gewoon een feest voor jong en oud. En dit is vanaf vandaag tot en met woensdag. En ik zou zeggen, dat is een en al genieten. Dus rij genoeg om er lekker op uit te trekken dit weekend. Maar als je denkt van, goh, lekker op de bank met een goed boek of een leuke film, dan krijg je zo meteen tips van Ria Gebroers uit Beert van het Bibliocenter. En we gaan het ook hebben over het project Nederland leest. Maar dat doen we in de rubriek De Biep. Ria, welkom. Je bent er weer. Ja. Leuk. Fijn, ja. En we gaan het hebben over Nederland leest, hè? Nederland leest, ja. Ja, dus voor de 7e keer wordt dat gehouden. Ja, dat is over 14 dagen. 1 november begint dat. Dat duurt een maand en dat is een actie van de Nederlandse bibliotheken. En dan krijgen alle leden, zolang de voorraad strekt, een gratis boek. Nou, dat vind ik nogal wat. En dat gratis boek, dat is een boek wat iedereen moet gaan lezen. Dat is de opzet eigenlijk. Het is een idee wat uit Amerika is komen overwaaien. Community reading in goed Nederlands. Met z'n allen hetzelfde boek lezen. En de gedachte erachter is van, stel je voor, jij zit in de trein en ik zit ook in de trein. We zitten tegenover elkaar. Hè? Gezellig. Ja. Jij hebt het boek vast, De Donkere Kamer van Damocles. Dat is het boek wat mensen dit jaar cadeau krijgen. En ik zie dat. Ik zeg, hé, daar ben ik ook aan het lezen. Wat vind je ervan? Ja. En zo kan je dus met mensen een gesprekje hebben. Je kan over het weer praten of over uitgaan of weet ik wat. Maar je kan ook over een boek praten. Ja, maar dat is in het dagelijks leven zo, hè? In de trein of in de bus of op het werk. Ja. Maar er worden ook bijeenkomsten georganiseerd. Ja, want het is het leuke. Er wordt ieder jaar een boek uitgezocht wat de moeite waard is om over te praten. En dit jaar De Donkere Kamer van Damocles. Gaat er eens even bij pakken. Ja. De Donkere Kamer van Damocles is een boek uit 1958. En Willem Frederik Hermans, dat was een van de grote Nederlandse schrijvers. Dat boek dat is eigenlijk een thriller, een heel spannend boek. Speelt in de Tweede Wereldoorlog. En dat gaat over een man, een sigarenhandelaar, Ozewoud. En het is 10 mei 1940 en dan komt een man bij hem in de winkel en die heet Dorbek en die vraagt of hij een filmpje wil ontwikkelen. Dat doet hij. Dan blijkt dat Ozewoud, die wordt bij het verzet wordt hij, betrokken. En hij voert eigenlijk alles uit wat Dorbek hem zegt. Hij pleegt ook moorden, hij vermoordt mensen, maar ja, het is oorlog. Ja, dan mag dat, hè? Blijkbaar. Blijkbaar, ja. Blijkbaar. En dan is de oorlog afgelopen, of tegen het einde van de oorlog. En dan blijkt dat die Dorbek, die is nergens te bekennen. En Ozewoud, die wordt ervan beschuldigd dat hij gecollaboreerd heeft. En dan blijkt dus van, dan is eigenlijk de vraag van, is Ozewoud, heeft hij dat zelf verzonnen? Bestond Dorbek? Is dat echt? Dus eigenlijk gaat het ook over je hersenen, over je brein. Van wat is waar, wat is niet waar, wat is werkelijkheid. Ja. Het is een open einde.
Sommige mensen zouden dat onbevredigd vinden, maar je kan erover nadenken en je kan jouw eigen verhaal maken. Je bent wel het hele boek aan het verklappen zo, hè? Nee hoor, lang niet. Nee, het is en blijft spannend. Het is een heel spannend boek. Maar ik snap wel wat je bedoelt, hoor. Want als ik een boek lees, dan heb ik mijn eigen verbeelding erbij. Ja. Als ik daarna een verfilming zie, ben ik meestal teleurgesteld. Ja. Want dan wordt het al voor mij geprojecteerd wat ik moet denken. Precies. En dat kun je zelf beleven in het boek. Maar het boek is ook verfilmd. Okay. En in veel bibliotheken krijg je dus discussies over dat boek. Er zijn heel veel mensen die het samen lezen. En de een die heeft deze mening en de ander heeft die mening. En je kunt het boek ook op verschillende manieren lezen. Je kunt het lezen als een spannend boek, als een thriller. Je kunt het lezen als een oorlogsroman. Je kan het lezen als een boek over goed en kwaad. Dus heel veel kanten zitten erin. Heb jij het boek gelezen? Ja. Heb je ook de film gezien? De film heb ik niet gezien. Oké, want ik dacht, dan wil ik wel weten wat jij nou beter vindt. Ja. Er wordt altijd één bekend iemand gevraagd om een beoordeling te geven over het boek. Ja, nou een beoordeling is het niet echt. Het is een lofrede. Het is eigenlijk van, waarom vind je dat boek een mooi boek? En dit jaar is Claudia de Breij uitgenodigd. En dan zou je denken van nou, cabaretière, wat moet hij daarmee? Hè? Zij is presentatrice. Misschien vragen ze jou wel de volgende keer. Nou, kom maar op. Maar Claudia de Breij heeft ook Nederlands gestudeerd. En wat haar aanspreekt in de boeken van Hermans is eigenlijk de chaos in het leven en de toeval die een rol speelt in het leven. Want dat is de overtuiging van Hermans. En dat vind je eigenlijk in al zijn boeken terug. Van, ja, je kunt plannen wat je wilt, maar er komt toch niks van terecht. Het is chaos en puur toeval. Okay. En dat blijkt ook uit dit boek, De Donkere Kamer van Damocles. Dat het toeval is. Maar Claudia de Breij heeft ook een boek geschreven. Dat heb je meegenomen? Ja. Ze heeft meerdere boeken geschreven. Ze heeft er 2 geschreven. Oké. Dingen die fijn zijn. Dat zijn columns. En dit is een hele leuke titel. Ja. Krijg je nou titel? En weet je waarom? Dat gaat over haar zwangerschapsperikelen. Oké, nou dat heb je speciaal voor mij meegenomen dan, hè? Cadeautje, ja. Nee, ik moest er wel aan denken, hoor. Ik dacht van, dat sluit wel mooi aan. Maar Claudia de Breij ze is lesbisch. Ze heeft een kind gekregen. Zij zegt ergens van, nou, als ik een kind kan krijgen, dan kan iedereen dat. En daar heeft ze een boek over geschreven. Ja, heb je daar echt wat aan als je zwanger bent? Of is het puur leuk? Volgens mij wel. Ja, het is ook leerzaam. En de titel is natuurlijk heel herkenbaar, hè, bij een zwangerschap. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja. Nou, je kunt Claudia de Breij lezen. En je kunt strakjes in de bibliotheek vanaf 1 november kun je dat boek gaan halen. De Donkere Kamer van Damocles. Ja, inderdaad. Mooi. Maar je hebt nog meer boeken meegenomen. Ja, want in verschillende bibliotheken organiseren ze dus discussies. En in Weert hebben wij nou dat wij een lezing organiseren. En dat is een lezing door Chris Verburg. En Chris Verburg is een Belg, arts, wetenschapper. 26 jaar of 28 jaar is hij. Een hele jonge man. Hij heeft al bestsellers geschreven. Glansrijke carrière dan. Dit boek staat nu echt in de top 10, is al de 16e druk. De voedselzandloper. Over afvallen en langer jong blijven. Ja, dat is natuurlijk wel heel actueel. Hè? Iedereen wil dat. Precies. Dat sluit aan bij de trends die er zijn. Maar hij sluit ook aan, zijn ideeën of zijn gedachten, die sluiten aan bij Nederland leest en bij de chaos in de wereld, van de werkelijkheid. Hij zegt bijvoorbeeld van, het thema is van de werking van het brein. En het raakvlak met Nederland leest is van hoe kunnen onze hersenen de werkelijkheid interpreteren. Dus ja, dat wil zeggen van vaak neemt ons brein en onze vrije wil ook de vrije loop. Ja. En daar spreekt hij onder andere over. Is dit boek van de voedselzandloper, is het ook een bepaalde manier van denken? Of is het echt diëten? Nee, het is een bepaalde manier van denken hoe je met voedsel moet omgaan, of niet? Ja, het is wetenschappelijk. Hè? Okay, het is geen dieetboek. Nee, nee. Nou, voor de mensen thuis, hè, dat ze denken van, gaan een nieuw dieet doen, dat ze dat boek gaan kopen. Nee. Maar je moet zeker zijn boeken lezen. Het is, en hij is een fantastisch verteller. Hè? Het schijnt echt van dat het een buitenkans is om erbij te zijn bij zo'n lezing van hem. Ja. Het is gewoon dat vindt allemaal plaats in Weert. Ja. Ja, je hebt nog meer boeken november. Bij je, maar we hebben eigenlijk niet zo heel veel tijd meer. Eén gedichtje. Eén gedichtje, kom maar op. Van Joke van Leeuwen. Joke van Leeuwen is een jeugdboekenschrijfster, schrijft ook voor volwassenen, is ook cabaretière illustratrice.
Zij was ook stadsdichter van Antwerpen. Ze heeft pas de Constantijn Huygensprijs gekregen. En ik wil één gedichtje voorlezen, omdat ik het zo mooi vind. Even snel dan, ja. Nou, aan een olifantje. En dat gaat over de geboorte van een olifantje in de Zoo van Antwerpen. Daar ben je dan, jij lang verwachte, mooie eenvoud. Parel op 4 zware steunpilaren. Met oude plooien in je nieuwe huid. Je had een grote oom van hout. Die spoot in het stad gedachtennat en lichter dan ze waren. En hij was, net als jij, gewenst. Zie je die hekken? Hekken zijn je grens. Daarbuiten zijn nog veel meer grenzen. Hoor je die wezens achter gaas, die met gekleurde lappen om op 2 voor jou heel dunne pootjes naar je staan te staren? Die pootjes zijn van onze soort. Wij heten mens. Nou, dat heb je mooi gezegd. Dankjewel Ria dat je hier was. En als Geert Toes denkt van ik wil meer weten over het project Nederland Lees, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. 1 november in de Biep. En 1 november in de Biep in Weert. Dankjewel. Alle Bieps, oké. En dan gaan we naar de bank. Ik ga doorzitten. Welkom Bas, leuk dat ze er weer best. Want je bent al een keer hier geweest. Ja, hè? klopt. Vorig jaar. Maar toch voor de jullie die dich niet kennen. Wie is het allemaal begonnen met de muziekwereld, bij Bas? Dan moet ik echt weer terug gaan. Dat was geeft, jong, hè? ik ben vanaf 8-jarig knulletje begonnen met pianolessen. En toen allemaal verder gegroeid. Allemaal piano gespeeld, gezongen. De hele familie zit in de muziek. Conservatorium gedaan. En nu als singer-songwriter. Ja, maar wie is dat een keer dan? Wie heeft ze dat een keer gekregen of gedaan? Want de beste klassieke muziek ben ze met opgetrokken. Ja, en daarna ben ze eigenlijk naar pop-rock muziek gegaan. Ja. Nou, toch ook onder invloed van mijn grotere broer. Natuurlijk muziek gehoord van de jaren 70, 80, 90 en zo verder. En dat vond ik ook leuk. Dus dan ging ze dat vanzelf loesteren. Ja. En op conservatorium ook natuurlijk veel meer in aanraking gekomen met popmuziek. Ja, en toen in heel veel verschillende bands gespeeld. En op een gegeven moment dan had ze dat ook een beetje gehad. En ook gezegd van nou, ik ga helemaal terug naar het begin. En ik ga alleen met piano of gitaar gewoon zingen. Vorig jaar wie ze bij ons te gast was, begon ze aan een eerste theatertour. Ja, klopt. Inmiddels hebben ze al een nieuwe theatertour. Hè? Vertel daar ons over. Elk jaar maak ik voor Pure Wijers en Wijers. Dat is de bedenkers van Unieke Momenten in Simpelveld. Maak ik een kleine theatershow. En ze hadden een heel leuk klein knus theatertje in Simpelveld. Genaamd Kunst- en Cultuurhuis De Klimboom. En door maak ik dat theatershowtje immer vuur. En dit is nu de 2e keer. En ik moet zeggen, ja, het is geweldig om te doen. En elke keer proberen we daar gewoon ook een uniek thema aan te geven. En dat is dit jaar geworden dan? En dit jaar is dat de muzikale tijdreis. En vergunt eigenlijk van de jaren 60 tot nu, combinatie met beeldmateriaal, gaan beelden laten zien uit die periode en muziek spelen van die periode. En welke artiesten gaan dan de revue passeren tijdens die theatertour? Heel breed, van Rolling Stones tot Ilse de Lange, eigen werk langs. Michael Jackson zit erin, echt van alles gaat. Dat is echt heel breed opgezet. En welke artiest vindt zich dan het allermooiste om te spelen? En bij welk nummer kreeg zich kippenvel tijdens die theatervoorstelling? Ja, mijn eigen nummers natuurlijk. Maar wenn ik enge moet kiezen, is ook het nummer dat ik dadelijk ga spelen, is Man in the Mirror van Michael Jackson. Ja. Tevens, dat is, wanneer gaat dat plaatsvinden in de theatershow? 26 oktober. Maar dan gaat zich ook de nieuwe cd presenteren, hè? Dat klopt, ja. Wat maakt deze cd zo bijzonder? Het zijn allemaal nummers, gecombineerd covers en eigen werk. Maar de covers zijn allemaal op een hele eigen manier gebracht. Puur alleen met gitaar of met piano. De melodielijn is heel herkenbaar terug te komen, maar het arrangement is gewoon heel uniek gemaakt. Ja. Dus ik denk dat dat wel een unieke facet van de cd is. En iedereen is 26 oktober welkom? Absoluut, Geer zelfs. En waar kennen ze dan terecht? Kunst- en Cultuurhuis De Klimboom, Kloosterstraat 66 in Simpelveld. Nou, mooi. Hey, en dat nummer wat zich straks was kippenvel van ging krijgen, dat gaat zich nu voor ons brengen? Kan ik nu spelen? Morgen die vragen om richting de kant te gaan. Dankjewel, zou ik daarvan dik aannemen. En dan gaat Bas waarschijnlijk heel blij maken met zijn muziek. Maar ik kan het misschien ook blij maken, want ik mocht namelijk een aantal midweken weggeven van in een Hogeboom vakantiepark. En eigenlijk is het heel simpel wat je ervoor moet doen. Ga naar de TVL pagina, Facebookpagina. Like hem even. Heel makkelijk. En dan gewoon een mailtje sturen met alle gegevens naar limburgvandaag@tvl.nl. En dan kunt je misschien kans maken op die midweek in een park naar keuze. Dus in Limburg of ergens anders in Nederland. Eind
Eén ding moet ik wel erbij zeggen. We moeten ons houden aan een aantal data wat je kunt boeken. En die data vind je op www.tvl.nl. En ik zou zeggen, genieten door lekker bij het Hogeboom vakantiepark. En ja, ik zie Bas is al helemaal klaar ervoor. Dus je gaat nu lekker genieten van een nummer van hem, Man in the Mirror. En dat is een oud liedje van Michael Jackson. Gonna make a change for once in my life. I'm gonna feel real good. Gonna make a difference. I'm gonna make it right. As I turn up the color of my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the street without enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see the needs? The summer's disregard, a broken bottle top, and a one-man soul. They follow the pattern on the way, you know, 'cause ain't got no place to go. That's why I want you to know I'm starting with a man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you want to make the world a better place, take a look at yourself and then make that change. Been a victim of the selfish kind of love. It's time that I realize they're one way no without a nickel to loan. Could it be really me pretending that they're all alone? A willow's disregard, somebody's broken heart, and a washed out dream. They follow each other on the way, you see, 'cause ain't got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with a man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you want to make the world a better place, take a look at yourself and then make that change. Na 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 na. I'm gonna make a change for once in my life. Wauw, door Bas Kokkelmans uit Simpelveld. En ik kan u zeggen, heer zag dat er kippenvel zou krijgen bij het liedje, maar dat heb ik nu ook. En ik kreeg ook kippenvel bij de gedachte dat Chris van Loon, die bij mij op de bank zit, morgen naar Shanghai gaat. Want ik mag Nederland vertegenwoordigen, want de beste winnaar geweest van de Triumph Inspiration Award 2012. Ja. En nu gaat ze naar de internationale finale, hè? Ja, dat klopt. Koffers gepakt? Ja, die staan al bijna klaar. Nog niet helemaal, maar dat komt vanavond nog wel. Zijn dat kriebels? Ja, dat is wel echt spannend ook. Nou, chic. Ja. Hey, maar ik wil alles van dich weten, maar we beginnen bij het begin. Wie ben je eigenlijk bij het ontwerpen terechtgekomen? Nou, dat is... ik ben eigenlijk mijn hele leven al best wel creatief. Ik vond het altijd leuk om gewoon creatieve dingen te doen. Te tekenen, te schilderen, collages maken en allemaal die dingen. Vanaf toen ik klein was, was ik al gewoon te knippen en te plakken en zo. En toen het was eigenlijk al duidelijk dat ik naar de kunstacademie zou gaan. En toen heb ik gewoon heel veel open dagen bezocht. En toen ben ik uiteindelijk bij de modeopleiding in Utrecht uitgekomen. En daar zit ik nou. Hey, met de Triumph Inspiration Award, daar hebben ze dus lingerie voor ontworpen. Ja.
Maar dat is niet heel makkelijk, heb ik me laten vertellen. Hè? Lingerie is een van de lastigste dingen, toch? Ja, lingerie is eigenlijk een heel vak apart. Maar ik heb het toch maar voor elkaar gekregen, zullen we maar zeggen. Was ze van tevoren al bezig met het ontwerpen van lingerie? Of heb ze dat puur voor deze finale gedaan? Eigenlijk puur voor de wedstrijd van Triumph. Ja. Want we kregen gewoon, dat was gewoon een opdracht van school. Dus het telde ook gewoon mij met voor school, zeg maar, als een proefwerk. En toen moest we zo pas in het eerste jaar allemaal. En toen moesten we een keer lingerie gaan ontwerpen. Daar was er bij iets van, oh. Maar is dat echt zo lastig als dat ze me altijd verteld hebben? Ja, dat is echt heel moeilijk ook. Want toen moest je heel veel met elastiekjes doen. En normaal... Elastiekjes? Die gewoon elastieken. Bijvoorbeeld elastieken zit er heel veel in, zeg maar. Okay. Elastieke dingen. dingen. Maar natuurlijk allemaal rechtbaar zijn. Ja, daarom. En dat moet gewoon heel allemaal aansluiten. En bij normale kleier hoeft dat niet echt zo strak, zeg maar. Ik denk dat de nu allemaal denken, ja, ze hebben het er wel over. Maar waar is het? Maar dat kost het niet metnemen, hè? Nee, dus helaas is het al in Shanghai. Dus dat is al opgestuurd. Zodat ze allemaal een beetje voorbereidingen kosten doen en zo. Maar verder hebben we er foto's van, dat jullie toch met kunnen krijgen. Ja. Gewoon eens even kijken. Ik zie hem nog niet in. Daar is ze. Het is wel hele bijzondere lingerie, hè? Het is niet de lingerie zoals we hem gewoon in de winkel zien, hè? Nee, dat is een Inspiration Award. Dus het gaat meer voor Triumph, dat lingeriemerk heet dat... de wedstrijd opgezet om inspiratie te krijgen, zeg maar. Ja. Een beetje om nieuwe dingen te bedenken. En als ik nou in Shanghai, als ik er nou win, dan wordt dus een commerciële versie ervan gemaakt. Ik kan hem straks allemaal in de winkel kopen. Ja. Maar we hebben het constant over een BH, maar als ik het zo zie, dan is het toch een soort body? Ja, dat is lingerie. Ja. Oké. Dat is niet alleen een BH. Hey, het is niet alleen heel erg mooi om te zien, het zal ook fantastisch fijn zijn om te dragen, maar daar hebben ze heel bijzondere materialen gebruiken, hè? Mm-hmm. Vertel eens. Ik ben gewoon werken met ijzerdraad en nylonstof. En daar heb ik allemaal... Ik ben begonnen met... er zitten een paar details op, vlindertjes. En die heb ik gemaakt van ijzerdraad. En daarover heb ik nylonstof gespannen. En zo is mijn hele idee eigenlijk ontstaan, mijn concept. Dat ik heb ook nylondraad om het lichaam heen gespannen. Ja, eigenlijk was het, als ik het zo zou laten zien, was het niet zo mooi om te zien. Want doordat het gespannen is, was het echt zo vloep. En dat gaat allemaal bij elkaar. Dus als het model niet aan is, is het ook niet zo mooi. Dus dan moest het aanzien. Ja, zo is het. Had je überhaupt gedacht dat ze de nationale finale ging winnen? Nee, ook niet. Ja. Ik was echt heel verbaasd ook. Ja, dat was wel ook echt van wow, weet je wel. Dat ik dat ook gewoon van Nederland al gewonnen heb. En ik kreeg natuurlijk de internationale finale in Shanghai. En ik heb ook nog €1000 erbij gewonnen. Dus wat heb je zich daarvan gekocht? Fijn. Ik heb dan een spiegelreflexcamera van gekocht. Oké. Nou, dat is wel een hele mooie investering. En dan neem ik ook natuurlijk met mij naar Shanghai om er allemaal foto's te maken en zo. Ja, want wie heeft zich nu voorbereid op de Gesmurgen? Maar vrijdag is de finale, hè? Ja, vrijdag is de finale. Wie heeft zich dan voorbereid? Wat bedoel je precies? Ja, moest ze dan nog het voor doen? Of gaat het puur om de body? Die is al door. Ja, dat is al door. Moest ze dan ook nog gaan doen qua presentatie? Of wordt dat gewoon door een model gedragen? Of wie werkt dat? Want de finale is dus vrijdag. En door woensdag, donderdag en vrijdag hebben we een heel programma. Met alle 5 finalisten en zo.
En dan gaan we ook andere dingen doen. Gewoon een sightseeing tour. Maar we gaan ook dan al naar de locatie toe. En we zien er visagistes en stylistes en zo. En dan moeten we gewoon vertellen wat we precies willen met de styling. En de modellen werden dan uitgezocht. Welke het beste bij die ontwerp past en zo. Ja. Dus, En wieveel concurrenten heb je, Friedig? nou, er zijn er in totaal 31. 31. Ja, 31. Dus dat zien er al best wel veel. En wie hoog schat ze de kans om te winnen? Nou, ik weet het niet. Ik vind het al heel leuk dat ik überhaupt naar Shanghai mag. En dan zullen we het vrijdag gaan zien. Want er zijn al best wel ervaren ontwerpers bij. Ben ze nu te bescheiden of denkt ze echt dat ze geen kans maakt? Nou, ik weet het gewoon echt niet. Ik heb ook wel foto's gezien van de andere ontwerpen, maar in foto's zie je het ook niet alles. Dat is ook zo. Nou, in ieder geval, ik wens je ontzettend veel succes en ik denk alle kiekers ook. Helft was een beetje op de weg van wie het is gegaan. Ja, dat doe ik, zeker. Ik ben trots op dich. Toi, toi, toi. En zo zijn we aan het einde gekomen van Limburg vandaag. Maandag is juist alweer. En dan gaat het onder andere bellen met Huub Stapel en Egbert Dirks. Je kent hem wel, de zanger. Die is ook bij ons in de studio. Dat allemaal maandag. Maar nu kan ik u alleen nog maar bedanken voor het kijken en een heel erg fijn weekendwindje. Bedankt en tot maandag weer. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.